Welkom bij Season in Capelle, Zeeland. We hebben hier 63 hectare tomaten en paprika staan, waarvan 12 hectare belicht is. En doordat wij continu bezig zijn om naar onze bedrijfsprocessen te kijken, zagen we dat we het gebruik van AC-folie dat we dat konden verbeteren. En uiteindelijk is er dit product uitgekomen. Het gebruik van plastics is essentieel in de tuinbouwsector. Tegelijkertijd staat het gebruik maatschappelijk erg onder druk. Samen met telers en leveranciers wil Royal Brinkman bijdragen aan een duurzame toekomst en oplossingen vinden voor al de afvalstromen vanuit de tuinbouwbedrijven. Samen met tomaten en paprika teler Season en Oerlemans Plastics heeft Royal Brinkman gekeken naar het verduurzamen van AC-folie. AC-folie wordt gemiddeld van november tot februari in de kassen gebruikt om energie te besparen, maar ook om klimaat te verbeteren. Afhankelijk van het type kas kan de besparing oplopen wel van 15 tot 30%. Dat percentage is hoger bij oudere kassen en bij minder goed geïsoleerde kassen. AC-folie staat voor anticondensfolie. Dit is behandelde folie waardoor de ontstaande condens uitvloeit over het oppervlakte. Het vocht hecht zich dan aan de folie, waardoor er nauwelijks druppels ontstaan en ook geen druppels op het gewas terecht kunnen komen. Na 3 tot 4 maanden gebruik werkt de anticondenslaag op de folie niet meer optimaal en zou de folie moeten worden vervangen of die wordt weggegooid. Het voordeel van schoon folie is dat het altijd recyclebaar materiaal is. Echter, bij het vastzetten van de banen worden nietjes gebruikt. Deze nietjes zijn moeilijk te scheiden van de folie, waardoor het niet gerecycled kan worden met als gevolg dat het belandt in de verbrandingsoven. Samen met Season en Oerlemans Plastics hebben we een nieuwe duurzame type AC-folie ontwikkeld met een innovatieve manier van bevestigen, waardoor het recyclen wel mogelijk is. Samen met Royal Brinkman en Season hebben we deze folie ontwikkeld met gaten en met het strikje, zodat het straks in één keer eruit kan worden gehaald en dan gaan we de folie weer recyclen en dat kunnen we weer opnieuw inzetten in de folie voor volgend jaar. Aan het einde van de teelt halen wij de anticondensfolie kosteloos op en kunnen wij dat weer gaan verwerken tot een nieuwe grondstof, zodat het bijdraagt aan de circulaire economie. De ervaring op dit moment die we hebben opgedaan is dat we zien dat het aanbrengen van het plastic verbindingsstukje voor de medewerkers heel eenvoudig is om te leren. Dus het gaat heel efficiënt, heel doeltreffend en het is gemakkelijk om het onder de knie te krijgen voor de medewerkers. En dat is een groot voordeel voor ons. De verwachting die wij hebben, als we nu zien de eerste stukken die we hebben gedaan, is de verwachting dat we qua tijdsbesteding net zoveel tijd kwijt zijn als wanneer we het vroegere systeem van het nieten zouden gebruiken. Je zou verwachten dat die folie misschien wat minder sterk is, omdat er natuurlijk gaatjes in geperforeerd zijn. Wat we juist zien is dat de folie dermate sterk is opgezet dat met de perforatie erin het nog steeds een stevig product is gebleven. Een enorme verbetering die wij zien op dit vlak is dat we zien van waar we vroeger nietjes gebruikten en waarbij op het moment dat wij de folie uit de kas haalden het heel lastig was om het plastic goed te kunnen recyclen, is dat we met deze nieuwe methode nu het product veel makkelijker kunnen recyclen omdat het compleet van plastic is gemaakt. Ja. Derhalve kan het opnieuw worden gebruikt en vervolgens kunnen wij dus zien dat we dus minder impact maken op mens en milieu en dat we dus op een duurzamere manier en milieuvriendelijker te werk kunnen gaan.